nationale à Zaventem et de la station de métro Maalbeek à Bruxelles, les premiers devoirs d'enquête ont permis de préciser les éléments suivants. En ce qui concerne l'attentat à l'aéroport de Bruxelles National, une première explosion a eu lieu le 22 mars 2016 à hauteur de la rangée 11 à 7h58, 28 secondes dans le hall des départs. Très rapidement, à 7h58, 37 secondes, une seconde explosion a été déclenchée à hauteur de la rangée 2. Une photo montrant les trois suspects a été diffusée. L'auteur au milieu de la photo, qui est l'un des deux kamikazes, a été identifié grâce à ses empreintes. Il s'agit de Ibrahim El-Bakraoui, né à Bruxelles le 9 octobre 1986, de nationalité belge. Le second kamikaze. الرجل الثالث ما زال طليقا وهو لم يكن في المطار. كان هنالك سائق تاكسي وقد سلم نفسه للشرطة في كاتماندو، وكان معه مسافرين، وكان هنالك 5 كيلوغرامات من المتفجرات مما يسمى سائل الأكسيدين ومواد أخرى لصناعة المتفجرات. في ماكسوس كان هنالك أيضا عمليات أخرى، وكان هنالك سلة نفايات، ووجدنا بصمات إبراهيم. هو كان في محيط المنطقة، وهنالك مذكرة تفتيش تم إصدارها. وثمة شخص آخر يحقق معه المحققون، والشخص الآخر أطلق سراحه بعد التحقيق. إن محطة مالبي والمتفجرات كانت موجودة، والانتحاري المسمى خالد البكراوي وإبراهيم البكراوي من مواليد 1989، والإرهابيين قتلا. إن التحقيق المرتبط بالقسم الفني للشرطة لا يمكننا أن نوفر معلومات مستضيفة في هذه المرحلة. يمكننا أن نوفر المعلومات التي تحققنا منها فقط. في هذه المرحلة 260 مصابا و31 قتيل، وهذا الرقم سوف نؤكد عليه في الأيام القادمة. معلش يا مدير، ده بتاع الإنجليزية.
سنعود إلى هذا المؤتمر الصحفي وسنعرض عليكم التفاصيل، ولكننا فقدنا الترجمة. إذا ما انضممتوا إلينا أريد أن أحيطكم علما بما قاله المدعي، وهو أكد أن الأخوين البكراوي قتلا في الاعتداء ووجدوا حاسوبا، وأيضا ثمة مشتبه به ثالث لا زال طليقا، وكان هنالك سائق تاكسي سيارة أجرة سلم نفسه، وهم وجدوا 5 كيلوغرامات من المتفجرات. قال أن 31 قتيل هو العدد، وأيضا أشخاص آخرين. سنتحدث مع جاكي رولاند. Goedemiddag. Bonjour à tous. Mon nom est Paul van Dichelt, directeur de l'OCAM, l'organe de coordination pour l'analyse de la menace. Comme vous le savez, hier, mardi, après le premier attentat, l'OCAM a décidé
de monter vers niveau 4, c'est le plus haut niveau de la menace, parce qu'il y avait un danger pour d'autres attentats. Ce niveau 4, comme vous le savez aussi, a été confirmé par l'OCAM lors de la réunion du Conseil national de sécurité de 15 heures. Ce matin, l'OCAM s'est encore réuni avec les services partenaires, les services de police, les services de renseignement. On a évalué les dernières infos, les derniers renseignements comme M. Van Leeuw vous les a donnés. Et on a conclu, l'OCAM a conclu lors de cette réunion de maintenir le niveau 4. Donc jusqu'à maintenant, on maintient le niveau 4. Dus vanmorgen heeft het OCAT samen met zijn partnerdiensten de dreiging opnieuw geanalyseerd. Onder meer in het licht van de laatste inlichtingen, de laatste informaties, zoals die bij het OCAT toekomen door de partnerdiensten. Dat zijn de inlichtingendiensten en de politiediensten. En het is op basis van die evaluatie dat het OCAT heeft beslist om de dreiging te behouden op 4. Niveau 4, dames en heren, dat wil zeggen het hoogste niveau. Dat is een uitzonderlijk niveau. Dat wil zeggen dat de dreiging zeer ernstig en imminent is. U weet dat we tot gistermorgen in niveau 3 zaten. Niveau 3 is op zich ook al een eerder uitzonderlijk niveau in die zin dat het wil zeggen dat de dreiging ernstig en waarschijnlijk is. Grave, vraisemblable, possible. Nu zitten we dus in niveau 4. Waarom zitten we in niveau 4? Zoals ik kom te zeggen, dat is op basis van inlichtingen zoals we die bekomen van onze partnerdiensten. Het komt erop neer, dames en heren, die imminentie zit hem vooral in het gegeven dat er nog een aantal personen zijn die mogelijk betrokken zijn bij de aanslagen van gisteren in ons land, die nog niet zijn gearresteerd en die dus een mogelijk gevaar betekenen. Meer in concreto hoop ik dat u zal begrijpen dat ik daar moeilijk op kan ingaan, omwille van een aantal redenen. Omdat ten eerste dat onderzoek volop bezig is, dus die gerechtelijke actie door de politiediensten onder leiding van het federaal parket en de onderzoeksrechter, die gerechtelijke actie is bezig en die moet zijn beloop kennen. Ten tweede is er natuurlijk het gegeven, ook dat ligt voor de hand, dat andere terroristen kunnen meeluisteren of meelezen. En ten derde is het ook zo dat bepaalde bronnen niet in gevaar mogen worden gebracht. Maar het is alleszins zo, de politie en de inlichtingendiensten die werken met man en macht aan dit gegeven, aan de aanslagen die gisteren in ons land hebben getroffen. En het is op basis van die inlichtingen dat het OCAT in functie van de parameters zoals die zijn bepaald, dat het OCAT heeft beslist dat we dus nog steeds in een niveau 4 zitten. Het is dat niveau 4 dat vervolgens het crisiscentrum toelaat om de nodige maatregelen te nemen. Het crisiscentrum samen met de andere bestuurlijke autoriteiten, federaal, regionaal en lokaal. Het is in functie van die dreigingsevaluatie dat het crisiscentrum de maatregelen neemt. Maar dat wil dus ook, of dat kan betekenen dat er nu andere maatregelen worden genomen dan bijvoorbeeld in november, toen dat we ook met een niveau 4 zaten. Het is in functie van de situatie ad hoc, zoals ze zich aandient, dat we trachten de juiste maatregelen te nemen. Daarover zo dadelijk meer door meneer Lefevre van het crisiscentrum. Ik besluit, dames en heren, het niveau 4 is een uitzonderlijk niveau. Dat vergt van ons allen de hoogste staat van paraatheid. Wij doen ons best om zo snel als mogelijk meer opleiding te krijgen. Wij danken intussen de bevolking voor het begrip en de kalmte. En uiteraard ook namens het OCAT wens ik het medeleven te betuigen met de slachtoffers en de nabestaanden van de aanslagen van gisteren. Dank u wel. Dames en heren, mesdames et messieurs. Na de 2 aanslagen die gisteren plaatsvonden in Brussels Airport en in het metrostation van Maalbeek, zijn de betrokken overheden en diensten samengekomen in het crisiscentrum. Om samen snel aangepaste, geapproprieerde veiligheidsmaatregelen
ten behoeve van de bevolking en de infrastructuur te nemen. Onze prioriteit is altijd geweest en is nog altijd de nodige hulp te bieden aan de slachtoffers, hun verwanten en de veiligheid van iedereen. Deze ochtend heeft een nieuwe vergadering plaatsgevonden op het crisiscentrum. Onze eerste aandacht gaat uiteraard uit naar de opvolging van de slachtoffers en de ondersteuning van hun verwanten. Wegens het belangrijk werk van identificatie van slachtoffers, dat momenteel gevoerd wordt en dat u uitgelegd zal worden door de commissaris-generaal mevrouw De Bolle, is het voor ons jammer genoeg onmogelijk om momenteel een definitief balans op te maken van de slachtoffers. We raden betrokken personen om aan het nummer 1771 te bellen. Er zijn ook artsen die dit nummer bemannen. Par ailleurs, un nouveau lieu central d'information et de prise en charge des proches de victimes sera ouvert dès 14 heures à l'hôpital militaire de لإدارة الأزمات في الساعة الثانية بعد الظهر. نحن ندعو الأشخاص القلقين إلى عدم التواصل مع كل مستشفيات بروكسل، بل إلى التوجه إلى المستشفى العسكري في موزمبيق، حيث سيرحب بهم ممثلون من عناصر الشرطة والطواقم الطبية ومن الأجهزة القضائية ذات الصلة. وكما سبق وذكر المدعي العام، سوف يتم الحفاظ على المستوى الرابع من التأهب والحذر، وهذا يعني أن التهديد فعلي وبالتالي ينبغي أن يكون الجميع حذر. خلال الاجتماعات المختلفة في مركز الإدارة وفي مجلس الأمن القومي تم اعتماد إجراءات شديدة للأمن على مستوى أو في المطارات والأماكن الاستراتيجية. أما النقل العام في بروكسل سوف يعقد مع إجراءات أمنية معززة. المحطات مفتوحة باستثناء والمترو واصل عمله بطريقة محدودة على 14 محطة مع تشديد على النفاذ أو إمكانيات الدخول. تم تعزيز تواجد عناصر الشرطة والجيش لا سيما في الأماكن الاستراتيجية وفي المدن والتجمعات المدنية. مركز الأزمات والشركاء سيواصلون تتبع التطورات في الساعات القادمة من أجل تكييف أداء الإجراءات. وخطوط الساخنة ما زالت متاحة ومتوفرة. شكرا. Donc je vous reprends le passage en français. Donc notre première attention, c'est bien entendu porté sur le suivi des victimes. التركيز الأول هو على en raison d'un important travail d'identification des victimes. بالإضافة إلى ذلك يتم العمل من أجل التعرف على الضحايا، وسوف تفسر ذلك زميلتي، ولكن سيكون حاليا من غير الممكن أن نعطي حصيلة نهائية للضحايا. Dames en heren, vooraleer ik
u de nodige uitleg geef over het inzetten van het DVI-team van de federale politie, wens ik op mijn beurt en namens de ganse federale politie mijn medeleven uit te drukken aan alle slachtoffers en hun naasten. Ik denk in het bijzonder ook aan de collega's die werden verwond tijdens de aanslagen. Voor wat betreft de inzet van ons Disaster Victim Identification Team kan ik u verzekeren dat alles in het werk wordt gesteld om de identificatie van de betreurde slachtoffers zo snel mogelijk te realiseren. Les constatations sur les lieux des faits se déroulent dans des circonstances extrêmement difficiles. الظروف صعبة جدا. des attentats à l'aéroport ont été transférés vers l'université وتم نقل جثث الضحايا في المطار إلى الجامعة، ومن جثث ضحايا مترو مالبيك تم نقلها إلى المستشفى العسكري. ويتم العمل حاليا على التعرف على الجثث. En dat sommigen de vraag stellen waarom het zo lang duurt vooraleer we duidelijkheid kunnen geven. Het DVI-team werkt volgens internationale regels en daarbij is één van de belangrijkste principes dat de identificatie 100% dient vast te staan. Daarom werken de leden van het DVI niet enkel op basis van een visuele vergelijking, maar moet dit wetenschappelijk bewezen worden. Hierbij worden onder andere vingerafdrukken, DNA, ontologische informatie vergeleken en wordt informatie ingewonnen over bijvoorbeeld juwelen en kledij. U zal begrijpen dat het van het allergrootste belang is dat we hier geen enkele vergissing in begaan. Om de inlichtingen te verzamelen van buitenlandse slachtoffers werd een beroep gedaan op Interpol. We doen er alles aan om dit werk zo vlug mogelijk te realiseren om antwoord te kunnen geven aan de nabestaanden. Tot slot wens ik al mijn medewerkers, maar ook al de collega's van de lokale politiezones en alle inlichtingendiensten en hulpdiensten te danken voor hun maximale inzet. Alles wordt in het werk gesteld om de veiligheid van het land te verzekeren. Ik dank u.